I would just say Ja no hoor. rehearsals. Yeah, I mean that's like happens every day. Ah. En weet die is daar even lang, man. Die boer, alles zeggen ze wie al vangen los. Ik meen ik als Don Lucci bij die dag, Don Luciano in de ochtend en slag in de nacht en allemaal weet man, that's the stuff. Oké, wie al alsof Louis Vuitton en backwards Virginia Louise en hoe am I, de wie al Don Lucci, was daar niet man, na Anna Blady Mal, Blady Douche. I'm fucking AC, draai the het most niet. hated color, and that's the know me. Ik blij day, cause no a PE. I said this gaat weg, maar ik zei dat als je ziek is. Back from the day before we came to Maar the leef je sky. toon eraan. Dus het is net zo'n mannekes van die Jehovah, the Lion of Judah. Maar je is een Boeddha. Mannekes een Boeddha. Oh, dat is slaafs. Owens, als we gaan die video luisteren en ons kunnen horen wat zit die man is. Van Oké, jullie die gaan nu aan. Mijn eerste maal wat ik dat vang. And I need to change, then I go on. En ik doe dat kam. En bal en babbels blazen. En het pop van die is niet goed als wat ons zit op een shop. It is hardcore. I mean, this is so core of the earth, the universe. I got the store in my pocket.